Ja, het begint nou echt wat erin. Van de morgen weer het heel rustig, maar wat pleisters en wat spul. Maar nu is het vaker, meestal niet vallen binnen, knibbels hier, jarmtakken hier. Waar komt dat nou terug? Want het is prachtig mooi waar, dat kan je net al lezen, hè? Nee, ze wien wat door de bocht, omdat ze wat innerlijk kwamen rijden en dat ze daar over de kap gonnen. Ja, en daar reden fietsen weg gewoon achter en die vludden daar weer overheen. Dus dat is het meeste werk eigenlijk. We zijn nu bij de stempelpost in Dokkum. Doe eerst heel veel stempel mee worden, denk ik. Ja, nou, dat is exact. Ik ben er helemaal minder van, op laatst. Hoeveel mensen hebben nog stempel in totaal? Nou, wat zou het wezen? Ze zeggen dat er 15.000 komen. Er komen nou ook weer de laatste nog, maar ik weet net of we ze al hier gaan natuurlijk. Dan ben ik valse kaarten, dus ik weet net te zeggen, maar het was wel heel erg leuk.